kwalijke gevolgen hebben voor de huur. Mensen weten helemaal niet wat hun te wachten staat. De vraag is of Hoogovens dat in de hand kan houden. Nou, ik heb hier eigenlijk geen goede woorden voor over. Volgens de directie van Hoogovens is er geen reden voor onzekerheid. Want de huizen zullen uitsluitend aan bona fide instanties worden verkocht. En bewoners die hun huis zelf willen kopen, hebben pech gehad. Wij willen de huizen niet aan de bewoners zelf aanbieden, omdat niet alle mensen willen kopen en dan de niet-kopers gedupeerd zouden zijn, want die hebben er recht op dat ze een goede huisbaas vinden. En dat zou een woningbouwstichting moeten zijn en die kopen alleen complete blokkenhuizen. De flats van Hoogovens aan het Stratingplantsoen in Velzen-Noord zijn maar matig onderhouden. De bewoners vinden het dan ook helemaal niet erg dat ze een andere huisbaas krijgen. Als het wordt aan het huis markeert en je stuurt een klachtenkaart op, dan duurt het maanden voor ze komen kijken. En dan gaan er nog eens maanden overheen voor ze komen repareren. Nou, we kunnen er nooit op achteruit gaan, want de Hoogovens heeft er nooit wat aan gedaan. Ik zit hier 36 jaar, er is nog nooit wat aan het huis gedaan. Een heel klein stukje is er geschilderd, zo'n klein stukje maar. Verder doen ze er niks aan. De huizen, de ramen, die trekken allemaal. Dat laten ze gewoon zitten. Hoogovens ontkent een slechte huisbaas te zijn. En zegt dat de huurders er bij een nieuwe eigenaar niet op vooruit, maar ook niet op achteruit zullen gaan. Kleine criminaliteit in Goorle. Kinderen van een basisschool hebben bij een golfclub 3500 balletjes uit een automaat ontvreemd. De gele balletjes werden vervolgens doorverkocht of uitgedeeld aan klasgenootjes. Die speelden er een speciaal spel mee, toeken. Maar toen duidelijk werd dat de balletjes gestolen waren, ontstonden de meest fantastische geruchten. Lange gevangenisstraf zouden daders boven het hoofd hangen, of een hoge boete. Ze zeggen dat een of andere Roland de automaat heeft opengemaakt en dat hij kon kiezen. 12 dagen gevangenis in of 750 gulden boete, maar dat geloof ik niet. Echt wel. Maar dat bleek allemaal wel mee te vallen. De politie gaf de kinderen tot vandaag de gelegenheid de balletjes in te leveren, zonder straf. Het weer. Dit weekend hebben we te maken met vochtige en warme lucht en veel bewolking. Morgen valt er af en toe regen of motregen uit. Alleen in het zuidoosten van het land kan de zon zich ook laten zien. Er waait een matige, in de kustgebieden krachtige zuidwestenwind. En het wordt ongeveer 22 graden. Dit was het 5:30 journaal van vandaag. Goedemiddag en prettig weekend.